Koloniale archieven kunnen gebruikt worden om te laten zien dat macht een belangrijke rol heeft gespeeld in de verhalen die zijn opgetekend in het verleden. Dit zei historicus Kerwan Fatah Black afgelopen vrijdag tijdens een lezing Ooggetuigen van de Nederlandse slavernij in de zaal van het Nationaal Archief Suriname. De historicus benadrukte dat als we een realistisch begrip willen krijgen van wat er vroeger gebeurde, vooral in situaties van extreme machtsongelijkheid, we ons bewust moeten zijn van deze machtsdynamieken. Macht ertoe doet. Macht ertoe doet in het verhaal dat we vertellen, macht ertoe doet in de bronnen die tot ons komen. En als we een realistisch inzicht willen hebben over wat er vroeger gebeurde in situaties van extreme macht en onmacht, dan moeten we dat, dan moeten we dat in ieder moment dat we interpreteren, moeten we dat meenemen. Fatah Black benadrukte dat het verhaal van macht heel vaak terug te zien is in koloniale archieven. Deze bronnen moeten gebruikt worden om gebeurtenissen vanuit een andere bril te begrijpen.